Hallo en welkom terug bij Boos. Let op, de komende weken gaan we elke vrijdag om 4 uur online vanwege de uitzendingen van ons nieuwe project, namelijk Pak de Macht, dat elke donderdagavond rond een uur of 9 te zien is op NPO 3. Dan weten jullie dat. Maar verder gaan we gewoon boze mensen onboos proberen te maken. En soms doet de ene waarheid zeer. Ik ben Alerk Ablikim en ik ben een Oeigoer. En mijn vader zit vast in een concentratiekamp. En soms doet de andere waarheid zeer. Maar u moet ook begrip hebben voor onze situatie en ook dat er... Ik heb begrip voor uw situatie, maar niet voor die van Nike. Maar altijd komt het goed. Hey. En deze week is daar Alerk. En Alerk, jij bent boos, hè? Ik ben boos. Op wie? Ik ben boos op Nike en ik ben boos op de Chinese staat. Ja. Soms ben je boos op Fit for Free, soms op René Kooijman en soms ben je boos op de Chinese overheid omdat je een Oeigoer bent en je vader al jaren vermist is en waarschijnlijk zit in een concentratiekamp. Gisteren kon je in Pak de Macht al zien wat het probleem van Alerk is. Hier zie je Alerk en hij en zijn moeder zijn gevlucht uit China omdat het daar te gevaarlijk voor hen werd. Zij zijn namelijk Oeigoeren. Alerks vader blijft achter in China en verliest daarna alle contact met hem. En je zag hoe de Chinese overheid omgaat met de Oeigoeren in China. De Oeigoeren worden in de kampen gehersenspoeld, verkracht, gedwongen om werk te verrichten. Ouders worden van hun kinderen gescheiden. Vrouwen worden gedwongen om anticonceptie te nemen of abortus te plegen. En ze worden gemarteld. In dit soort stoelen. En vandaag focussen we ons op het bedrijfsleven. Want ook aan deze situatie wordt geld verdiend. Let op. Alerk, Ja, jij bent boos. ik ben boos. Bijzondere zaak vandaag. Even eerst, op wie ben je boos? Ik ben boos op Nike. Op Nike, de schoenenfabrikant. Ja, omdat zij mee bijdragen aan de Oeigoers genocide. Denk je. Potentieel. Potentieel. Ja, eigenlijk zijn we dat aan het uitzoeken. We moeten even een paar dingen vertellen die belangrijk zijn. 1, jij bent een Nederlander met een Oeigoerse achtergrond. Klopt. Jij bent hierheen gevlucht een aantal jaar geleden met jouw moeder. Ja. Jouw vader is daar nog. Van zover ik dat weet zit mijn vader sinds 2017 vast in zo'n concentratiekamp. Ik weet niet hoe het met hem gaat. Ik weet niet waar hij aan toe is en wat hij op dit moment aan het doen is. Ik hoop dat hij in leven is. Dat doet mij pijn elke dag, omdat het is je vader en dat blijft bij je. Ja. Hoe lang heb jij hem niet gesproken? Ik heb hem nu 7 jaar denk ik niet meer gesproken. Waarom is contact zo moeilijk? De Chinese staat is afgeschermd voor de rest van de wereld. En daardoor hebben alle Oeigoeren, Tibetanen en mensen die uit China zijn gevlucht, die mensen die hebben vaak geen contact meer of heel lastig contact met hun familieleden. En als er contact überhaupt is, dan wordt het altijd meegekeken door de Chinese overheid. Er is een gevaar, en dat is geen grap, aan het gegeven dat jij meedoet aan deze uitzending. En dat is? Dat mijn vader iets slechts overkomt. Ja. Jij wordt geïntimideerd door de Chinese overheid hier in Nederland en bedreigd. Ja, in mijn activisme eigenlijk, in het werken voor de Oeigoerse mensen, de Oeigoerse bevolking, Ja. merk ik dat de intimidatie plaatsvindt. Dus dat ik gekke telefoontjes krijg, waarbij dan geschreeuwd wordt in het Chinees en gehijgd wordt. Waarbij ik mailtjes krijg dat ik hiermee moet ophouden, want anders zou mijn vader iets overkomen of mijn familieleden. Dat betekent dat ook deze uitzending kan zorgen dat jouw vader, ja, dat weten we niet, misschien nog slechter behandeld wordt in een kamp, vermoord wordt. Dat is de vraag. Ja, dat weten we natuurlijk niet. Maar toch wil jij vandaag aandacht vragen voor het volgende. En dat gaat dus niet zozeer over de Chinese staat alleen, maar ook over grote bedrijven. Ja. Daar is Nike er één van. Ja, ongeveer 2 jaar geleden kwam er een Australisch onderzoek uit dat 83 van de bekendste bedrijven, zoals Zara, Nike, Adidas, gebruik maakten van Oeigoerse slavenarbeid. En daardoor de hele operatie in China financierde. En heel veel Oeigoeren komen vastzitten in van die werkkampen. Daar zou mijn vader één van kunnen zijn. Nike zegt dat onderzoek uit Australië klopt niet. Een Franse Europarlementariër heeft concrete vragen gesteld of er nou onafhankelijk onderzoek kan komen naar die fabrieken waar dus geen Oeigoeren gebruikt zouden worden. En Nike heeft daar niet op gereageerd. Heeft gezegd dat dat niet gebeurt uit intern onderzoek. Nike heeft dus wel een statement gegeven. Nou, luister, wij werken niet met dit bedrijf en dat bedrijf doet niet meer aan slavenarbeid. Maar concreet gaan ze hier niet op in. Nee. En wat jij wil? Is dat zij concreet antwoord geven. Ja. En jij zegt eigenlijk, bewijs nou gewoon dat jullie niet heel veel geld daarin stoppen, waardoor die kampen gefinancierd kunnen worden. Want je huurt ze van de Chinese overheid, die slaven. Waaronder jouw vader wellicht. Ja. Vreselijk idee. Ja, dat een schoen dat ik zou kopen misschien gemaakt zou zijn door mijn vader, die in verschillende omstandigheden zou kunnen leven. Nou, dat is verschrikkelijk. Gaan we even aan Nike vertellen. Toch? Dat is goed.
Uit een onderzoeksrapport van maart 2020 blijkt... 82 bedrijven werken waarschijnlijk direct of indirect samen met fabrieken waar Oeigoeren werken... die rechtstreeks uit de zogenaamde heropvoedingskampen komen. Die bedrijven zijn bijvoorbeeld Zara, Adidas, H&M, Mercedes, Volkswagen, Samsung en Apple. Zij verbraken onlangs trouwens nog de banden met een Chinees bedrijf... om omstandigheden van Oeigoeren rijkelijk laat, maar beter dan niks. En dan is daar Nike. Zelf ontkent Nike directe betrokkenheid via allerlei algemene statements... maar bewijs leveren ze bij Nike nooit aan. En specifieke vragen over hun indirecte betrokkenheid bijvoorbeeld... willen ze ook al niet beantwoorden. Dus tijd voor ons om het zelf maar eens te gaan proberen. Dit is het Europese hoofdkantoor waar we heen gaan. Welk gebouw is het? Dit Die hier ergens, linker is dat de hoofdingang. Oké. Benieuwd of Nike het leuk vindt dat we komen. Oh, we kunnen dan niet eens naar binnen. Uw oproep is geregistreerd. Een ogenblik geduld, alstublieft. Goedemorgen. Goedemorgen, dit is Tim Hofman. Ik kom eigenlijk voor een CFO van Nike. CFO, had u een afspraak mee? Nee, nog niet. Nou, van management is sowieso niemand aanwezig. Iedereen werkt van huis uit eigenlijk. Ook geen woordvoering. Nee, Oké. Nou, dan ga ik even verder. Hey, fijne dag hè. van hetzelfde. Hoi hoi. Ik heb wel wat telefoonnummers. Zullen we die eens proberen? Welcome to Nike. If you are a Nike employee, press 1. If not, please hold. Good morning, Nike. My headquarters, how can I help you? Hi, this is Tim Hofman, a Dutch journalist. I'm looking for someone who can help me answer some questions. Yeah, well, unfortunately, I think I can see you, right? Oh ja, hi. Yes, hi. Goedemiddag. Goedemiddag, hi. Kan je mij doorverbinden met een woordvoerder? Nee, ik heb helaas geen nummer waar kan ik je wel doorverbinden. Iedereen werkt vanuit huis, dus dat mogelijkheid heb ik nu niet. Zijn er geen telefonisch bereikbare mensen bij Nike? Nee, op dit moment niet. Kijk, we zijn ook gesloten vanwege corona, dus Ja. het enige wat het werk gewoon is nu wel op dit moment e-mail, ja. En weet je wie ik dan te spreken krijg of niet? Nee, wij werken met een no-name policy op de campus, dus helaas kan ik geen informatie Oké. geven over onze Helder. medewerkers. Een paar dingen is interessant. Bij Nike bellen ze nooit. Doen ze niet onderling, alleen e-mail. Ergens niet op de campus, want corona. Nou, dat is niet zo'n gek verhaal. 2, ze doen een no-name policy. Dat haat ik. Dan kan je niemand ter verantwoording roepen. Er is een zeil aan anonimiteit. Ja. Nou ja. Deze zou van Milou Meijer zijn, de VP Legal. Zo'n verschrikkelijk groot bedrijf en niemand die verantwoordelijkheid neemt over ons te woord staat. Iedereen kan naar elkaar wijzen. Ik heb nog een ander nummer. Kan uw oproep niet? You have reached the phone of Frederik Versteeg. Dat is het nummer van Frederik Versteeg. Ja, En dat is de Managing Counsel. Frederik Versteeg is not available. Oké, super. Record your message after the tone. Dag Frederik, je spreekt met Tim Hofman van het programma Boos van BNNVARA. En ik heb wat vragen over een zaak waar Nike mee gemoeid zou zijn. Zou je mij terug kunnen mailen op boos@bnnvara.nl of op dit telefoonnummer? Nou, we besluiten Nike te mailen met de vraag of ze op camera willen komen praten over deze zaak. En ondertussen proberen we ook nog wat mensen bij Nike te bellen. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. You have reached a non-working number at Nike in... Dit gaat goed, dit gaat goed. Dan McKenzie gaan we nu bellen. This is the Vodafone voicemail of 06501. Het nummer dat u gebeld heeft. Dit bedrijf is echt killer. Het is gewoon niet bereikbaar, 0. Nou, één ding is duidelijk. Nike wil niet praten met ons zodra ze weten waar onze vragen over gaan. En dat is niks nieuws. Sinds het onderzoeksrapport uit Australië, Oeigoeren te koop, uitkwam, heeft Nike eigenlijk nooit echt met iemand gepraat. En vooral nooit antwoord gegeven op specifieke vragen. Laten we allereerst even kijken naar dit onderzoeksrapport. Het kwam uit in maart 2020 en er werd dus een hele rits bedrijven beschuldigd van direct of indirect samenwerken met fabrieken waar Oeigoeren worden gebruikt. Zara bijvoorbeeld, Volkswagen, Apple, Samsung, al je favoriete merken en dus ook Nike. Nou, sommige van die bedrijven hebben sinds de uitkomst van het rapport aanpassingen doorgevoerd, zoals het verbreken van banden met Chinese bedrijven, of hebben aangekondigd dit binnen afzienbare tijd te doen. Nou, een beetje laat, maar het is iets. Nike daarentegen kiest voor een heel andere aanpak. En die is behoorlijk eenduidig. Laten we er even naar kijken. Als reactie op het onderzoeksrapport komen ze bijvoorbeeld met een algemeen statement. Ze ontkennen directe betrokkenheid met de regio Xinjiang, of hoe het eigenlijk heet Oost-Turkestan. Maar
Over de indirecte samenwerkingen, waar het rapport ook over spreekt, wordt eigenlijk niks gezegd. In de zomer van datzelfde jaar legt de Franse Europarlementariër Raphaël Glucksmann 5 duidelijke, specifieke vragen voor aan Nike. Dit zijn ze. Er wordt onder andere gevraagd om bewijs aan te leveren dat er niet langer wordt samengewerkt met fabrieken waar Oeigoeren mee gemoeid zijn. En of er een onafhankelijk onderzoeksteam toegang kan krijgen tot de faciliteiten. Nou, Nike reageert hierop verrassend met alweer een algemeen antwoord, waarin zij ingaan op precies 0 van de vragen die Glucksmann hen heeft gesteld. Nou, hij was daar zelf ook niet zo blij mee. On ne peut pas les croire sur parole. Il faut que l'on puisse accéder aux preuves que ces multinationales entreprennent bien les démarches pour mettre fin aux violations des droits humains, sociaux, environnementaux générés par leur business. Ja, geen duidelijkheid dus. En dat terwijl de uitbuiting van de Oeigoeren nauw verwant is aan een genocide. Dat zijn niet onze woorden. Je zou zeggen, als bedrijf wil je er dus vast alles aan doen om te bewijzen dat je hier geen aandeel in hebt. Maar Nike heeft die behoefte dus wat minder. Een onafhankelijk onderzoeksteam is niet welkom en bewijs voor het tegendeel wordt ook nooit aangeleverd. En dan denk je, nou, de Nederlandse overheid die gaat ingrijpen, die doen iets. Maar ook dat is problematisch, want in december dat jaar wordt door demissionair minister Kaag nog besloten dat de verantwoordelijkheid in deze kwestie bij de bedrijven ligt en dat onze regering niet ingrijpt. Het is namelijk de verantwoordelijkheid van bedrijven zelf in deze fase vooralsnog om de risicoanalyse te doen, om contacten en contracten te beëindigen. Wij ondersteunen bedrijven hierin absoluut niet als er risico's zijn. Ze kunnen op zoek gaan naar nieuwe leveranciers, maar we geven geen instructie aan Nederlandse bedrijven om zich terug te trekken. Ja, dan zit er niks anders op. Omdat Nike ook ons heeft doorverwezen naar een algemeen statement, gaan we het gewoon nog maar een keer proberen. Maar dan iets minder vrijblijvend. Oké, Alerk. Inmiddels hebben we een mailtje gehad van Nike. Ja. En Nike zegt eigenlijk, check ons statement. Ja. Ja, nou dat statement dat is wat waard, maar niet alles waard. Nee. Wij willen bewijs dan Ja. dat je ermee stopt Ja. of gestopt bent. En, dat wil ik eigenlijk ook nog wel weten, we willen het ook nog even hebben over het verleden. Hoe lang weten jullie eigenlijk dat jullie zaken hebben gedaan waar wellicht Oeigoerse, wat zullen we Ja, dwangarbeiders, ja. slaafarbeiders Ja. mee gemoeid zijn. Een groot bedrijf Ja. gaat voorlopen, weet je wel. Precies. Zeker omdat ze zich zo laten zien tegen racisme en voor mensenrechten. Nou, laat dat dan hier ook zien. Voorop, transparantie, dat willen we. Jij bent er echt woedend over? Ik ben ook? echt woedend, ja. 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 Ik heb er helemaal zin in vandaag, hoor. Ja, dat is goed. Jij? Hoe gaat het met jou? Ik ben heel benieuwd hoe ze die laffe mail eigenlijk kunnen wegspelen. Heb jij in de tussentijd nog iets vernomen vanuit je vaders hoek? Of? Nee. Ik denk dat dat lastig is. Bijna niemand heeft contact met hun familieleden daar. Nee. Dus Hoe hou je dit vol, man? je leeft ermee. Dat is het eigenlijk. Ja. Ja. Wat we gaan doen is, gezien niemand ons te woord wil staan, gaan we nu maar gewoon naar, en dat is vrij radicaal, naar de mensen hoog in de boom bij Nike. Kijk, maar je moet even voorstellen, dit is een zaak die gaat over miljoenen mensenlevens en hoe daar geld aan verdiend wordt. En door wie en op welke manier. En wij willen daar gewoon, en Nike is de eerste, dwars doorheen rammen. Ja. Dus dat moet radicaal zijn. Je mag ons een lul vinden, een klootzak, zeker. Maar jouw vader zit in een concentratiekamp. Verantwoordelijkheid. En dan hoeft het even soms niet zo gezellig te zijn. Dat is waar. Nou, vind ik wel, ja. De VP Legal woont daar. Ja. Milou heet zij. Ik denk dat het goed is als jij even aanbelt. Dat is goed. Ja. Jij zegt gewoon, luister, ik ben Alerk. Dit is mijn verhaal, wat gaan jullie aan doen? Dit zijn mijn vragen. Dit zijn mijn vragen. Ja. Beantwoord ze maar. Huis 1. Klopt. Ben jij een beetje klaar hiervoor? Ik denk het wel. Ik ga gewoon mijn vragen stellen en ik hoop dat ze antwoord gaat geven. Oké. Ja. Pak ze. Dat is krankzinnig, toch? Dag meneer. Woont Milou Meijer hier toevallig? Kan ik haar te woord staan? Wij hebben correspondentie gehad met Nike en zij is VP Legal en ik heb een paar vragen voor haar. Excuses? Ze is aan het call. Ze is aan het bellen. Ja. Kan je terugkomen of zoiets? Ja, dat zou heel fijn zijn. Fijne dag. Gelijk. Ze zit in een Zoom-call en we moeten op een gegeven moment terugkomen, maar ze heeft geen idee wanneer ze klaar is. Dan wachten we even. Dat is goed. Het is wel thuis. Ja, het is zo bizar. Ze is wel thuis, ja. Ja, bij VP Legal Milou van Nike komen we zo terug. Maar eerst proberen we het nog eens bij ene Frederik, die van Managing Council is. Anders gezegd, ook een hoge pief bij Nike. Oké, Volgende adres. volgende adres. Ja. Klaar voor? Ja, Je gaat naar Frederik. Frederik Van Versteeg. Zachtenen? Frederik Versteeg van Managing Council. Daar heb ik al een keer een voice mailtje bij ingesproken.
Heb je daar ook een reactie op gegeven? Nee, natuurlijk niet. Slap allemaal. Ja, sorry. Ja, nee, jij bent er helemaal klaar mee, Ja, hè? ik vind het zo stom. Hoe komt dat? Ja, ik weet het niet. Het is vervelend dat ze hier zo mee omgaan. Ja. Ja. Hetzelfde verhaal? Ja, ik vind dat ja. Nee. Nee, daarom zijn we hier ook. Ja, precies. Oké, pak ze. Yes. Goeiedag, is Frederik Versteeg thuis toevallig? Kan ik hem spreken? Ik heb een paar vragen namelijk voor hem. Sorry, can you speak? Of course. My name is Alerk Abdikim. I am an Uyghur and I have a few questions to Mr. Frederik Versteeg about Nike. And we tried mailing him and talking to him a week ago, but we got a statement which was very inadequate, as I should say. So I have a few questions for him if that's possible. I'll tell him, but I'm not sure whether he's available at this moment. I would very much appreciate that. What's your name again? Alerk Abdikim. Thank you. Doe even, kijk even zo. Alerk. Ze gaat het vragen. Of Frederik komt. Ja. Oké, ben je oké? Ja. Oké, cool. Sorry, he's in an urgent meeting at this moment. All right. Can you go back to the communication team? We already did. That's the whole reason I'm here, because we contacted them and we didn't get any more information on our question. I would like to urge him to contact us if he can, because we contacted him and the communication office, but we didn't get any statements or answers to our questions. The office will talk to you directly. We tried, believe me, we tried. I would like to hear back from him as soon as possible, if that's possible. So thank you very much. I appreciate it. Bye. En, wat zei ze? Ze zei dat hij in een urgent meeting was en dat hij dus ons niet kan spreken. En dat wij moeten hun steeds mailen en de communicatie zou zeker weten antwoord geven, wat dus niet gebeurd is. Nou ja, ze hebben wel antwoord gegeven, Ja, maar hier zie je ons statement. Geen antwoord geven op onze vragen. Nee. Precies. Wel laf. Ja, Lafvaart. heel laf. Maar we zijn nog niet klaar, hè? We gaan, Nee, we nee. gaan nog even terug naar Milou. Dus we gaan nog wat rondjes rijden. Precies. Goed, door? Ja. Goed, deze man is even te druk voor genocides, dus gaan we terug naar het eerste adres. Hey, hoe is het eigenlijk met jou? Voor mij? Ja. Ja, ik weet niet. Opgefokt. Wel, hè? Ja. Hey, we gaan nog een keer. Ja. Oké. Want ze was thuis. Ze was, Zoom-meeting moet nog klaar ze was thuis, Zoom-meeting moet klaar zijn. Ja, zeg even, joh, ik ben een Oeigoer. Dit is ook urgent. Ja. Dag, fijn dat ik u zo kan spreken. Ik ben Alerk Abdikim en ik ben een Oeigoer. En mijn vader zit vast in een concentratiekamp. Vorige week hebben wij contact gehad via Boos met Nike. En hebben wij ook u toevallig geprobeerd te bellen. En ik zou u graag wat vragen willen stellen, als het kan. Ik ga geen commentaar geven. Als je wil spreken, dan... Dag Milou, wij willen gewoon graag iemand van Nike spreken over de situatie Dat kan via Oeigoeren. onze communicatieafdeling. Ja, maar die zeggen, we hebben een statement en het statement is alleen niet genoeg. Dat is duidelijk. Dat kan via onze communicatieafdeling. Oké, wij willen graag zien, het bewijs dat jullie geen zaken doen of geen zaken meer doen. Ja. Ik kan je heel vaak herhalen. Ik ga geen statement maken. Waarom niet? Het statement gaat via onze communicatieafdeling. Maar waarom? Er staat hier iemand wiens vader in een concentratiekamp zit, hoogstwaarschijnlijk. Ik snap het. En Nike trekt zijn handen ervan af. Ik ga nog een keer zeggen, ik maak geen statement. Je kan met onze communicatieafdeling praten. Waarom is dat zo ingewikkeld? Maar die communicatieafdeling zegt niks. Ja, Ik kan de vraag stellen, maar ik Ja, dat is goed. Luistert u hem dan wel even? Ja, ik wil graag weten dat Nike bewijs levert dat Oeigoeren zoals mijn vader daar niet aan bijdragen. Als zo'n groot bedrijf zoals Nike, die dan zich uitspreekt over racisme, die zich steeds wil profileren als een bedrijf dat zich inzet voor mensen, als dat dan zo'n leeg statement is en dat wij dan dagenlang, wekenlang contact moeten hebben om uiteindelijk een leeg statement te krijgen, dat doet pijn en ik vind dat onbegrijpelijk. Oké, maar goed om je verhaal te horen. Dankjewel. Wilt u het doorgeven dan aan degene? Uiteraard. Kijk, er zijn een paar dingen. Nee, maar mag ik ook wat zeggen? Zeker. Je moet ook begrijpen dat je als bedrijf ook bepaalde protocollen hebt. Ja? Statements gaan via onze communicatieafdeling. En dat kan ik nog 26 keer zeggen. Nee, dat is goed. Helder. Ik begrijp het, dus ik verwacht dan van u niets. Maar misschien kunt u ons dan helpen door zijn verhaal door te geven aan Nike. Uiteraard geef ik dat door. En u moet ook begrip hebben voor onze situatie. En ook dat er... Ik heb begrip voor uw situatie, maar niet voor die van Nike. Oké, dat is prima. Dat mag u vinden. Goed. Laten we u verder met rust. Dank u voor het te woord staan. Dank u wel. Dank u wel. Dit is Alerk, vergeet hem niet. Ja, dank u wel. Nou Alerk, vond je dat om te doen?
Ik vond het goed om een verhaal te doen. Maar het is natuurlijk weer een antwoord die ik verwacht. Iedereen zegt iemand anders is verantwoordelijk. In wat voor wereld leven wij als niemand de verantwoordelijkheid neemt? Ongeacht of iemand zijn verantwoordelijkheid neemt of niet, worden er wel mensen echt vermoord. En gaan mensen echt naar de kampen. En gaat er echt geld vloeien van dat bedrijf naar China toe en naar die kampen. Maar dan moeten we even nuanceren. Dus zij zeggen, we hebben met sommige bedrijven doen we geen zaak meer. Nou, dat hebben we allemaal uitgelegd. Ja. Maar ze bewijzen het maar niet. Nee. We moeten ze geloven. Ik wil echt weten, sinds wanneer weten ze dan? Hoe hebben ze daarop geacteerd? Nu is het iets van de laatste paar maanden, maar dit speelt al veel langer. Oké, we gaan naar het hoofdkantoor van Nike. Nog even 1 keer, Marij. Even een klein statement maken bij de voordeur. Precies. Ik denk dat het wel handig is. Goed, man. Knutselclub. Oké, ik krijg hier euthanasiewens van. Gaan we even helemaal anders doen. Kom. Loop van. Goed. We gaan even een punt zetten op bij het hoofdkantoor. Wij hebben meegenomen een kleine boodschap voor Nike. Want, wat willen wij nou? Wij willen dat Nike openheid van zaken geeft. Nou, dit is wel mooi. You can't stop us. Dat is goed. Alert, pak je deze kant even? We hebben nieuwe posters voor Nike. Ja. Vragen beantwoorden over genocide. Just do it. Oh, daar is de beveiliging. Zo. Nou, Alert. Nike zegt dus al dat ze het beter doen. Ze doen met sommige bedrijven geen zaken meer. Het blijft bij dat statement. Wij hebben gemaild, we willen praten. Dat gaan ze niet doen. En wat opvallend was net in dat gesprek, Marij, is dat zij zegt, ja, wat zei ze nou? Je moet ook begrip hebben voor onze situatie. We moeten ook begrip hebben voor de situatie van Nike dan? Ja. Ja, hey, laten we daar met z'n allen begrip hebben voor de situatie van Nike. Oh nee. Nou, ik luister, we geloven best in jullie goede intenties. We hebben veel mooie campagnes gezien. Maar jullie hebben ook de macht en kracht om de wereld een beetje te veranderen. Nou, op zich. Ja, en laten we ook gewoon maar een nieuwe norm leggen. Ja. Een statement zeggen, nou gaan we het niet meer doen, is niet genoeg meer. Het is nu gewoon openheid van zaken, nieuwe norm, Nike. En jullie gaan voorop. Bij deze hebben wij besloten. Ja. Dan nog even, pak jij de camera nog even, gericht aan Nike. Oeigoeren zitten vast in concentratiekampen en Nike maakte dus gebruik van Oeigoerse slavenarbeid. Ze zeggen dat ze hiermee zijn gestopt, maar een van mijn vragen is, kunnen jullie dat bewijzen? Hoe lang zijn jullie hiermee al gestopt? Hebben jullie hier gebruik van gemaakt? En sturen jullie onafhankelijke Europarlementariërs, onderzoekers er naartoe om echt te laten zien, hier doen we niet aan mee? Gaan jullie met jullie kop omhoog laten zien dat jullie hier echt een statement willen maken? Dat jullie laten zien dat de Oeigoeren niet worden misbruikt en dat jullie niet bijdragen aan genocide? Afsluitend, Marije, misschien is het goed om even uit te leggen. Ik ga het je toch vragen waarom jij zo boos bent. Ja, waarom echt woedend dit? Ja. Ja, mijn hele familie is ongeveer vermoord in Auschwitz in de Tweede Wereldoorlog. Dus op zich, als het gaat om genocide en er geen verantwoordelijkheid voor nemen, raakt mij dat wel redelijk. Lichtgevoelig. Licht vrij gevoelig voor mij, ja. Tot volgende week. Hey, als je nou aangegrepen bent door het verhaal van Alert, zijn vader en de rest van de Oeigoeren, je kan wat doen. We hebben met Amnesty International een petitie gestart om de ambassadeur van China in Nederland aan tafel te krijgen. We willen een open gesprek over de positie van de Oeigoeren. En hoe meer mensen tekenen, hoe meer slagkracht. Dus teken via de link in de beschrijving. En dankjewel namens alle Oeigoeren. Goed, tijd voor een nieuwe standaard waar ook grote bedrijven openheid van zaken geven over hun werkwijze. Zeker als het gaat om schendingen van, ik noem maar wat, mensenrechten en mensen in kampen. Dus Nike, loop voorop. Zoals jullie vaker zeggen te doen. Wees transparant, beantwoord de vragen over dit onderwerp. Just do it. Het statement so far is niet genoeg. Uiteindelijk stuurde Nike nog een mail. Hierin deelden ze voor de zoveelste keer hetzelfde statement. Verwezen ze ons opnieuw door naar dezelfde mediaafdeling die ons verzoeken om vragen te beantwoorden eerder had afgewezen. En zeiden ze tegelijkertijd dat we niet geïnteresseerd leken in de inhoudelijke opstelling van Nike. Nou, de hele mail van Nike kun je lezen in de beschrijving. Goed, wil jij Pak de Macht over de lange arm van China en de Oeigoeren nog zien? Klik dan op de link in de beschrijving. En ben je boos, mail ons net als altijd op boos@bnnvara.nl. Volgende week vrijdag om 4 uur zijn we er weer. En vergeet niet te abonneren op ons kanaal. Ai. Like, subscribe. Zeg jij eens? Like, subscribe. Zie je? Like en subscribe. Like, subscribe. Doe eens, zeg eens. Like, subscribe. Jeez. Like, subscribe.
Ja. Wat we dus graag willen is dat je je abonneert, op het duimpje omhoog drukt, op Instagram kijkt voor andere zaken en laat een comment achter. Of samengevat? Like, subscribe. Tot volgende week.